Winnaar rood tot 7,50. Een wijn van precies 7,50 van de Vino e Vetro. Van de Cantina Offida een Rosso Piceno. Of Piceno zoals op het etiket staat. Is verplicht een blend van Sangiovese en Montepulciano. Het moet vooral Montepulciano zijn, maar in dit geval is het 50% van elk. En dat mag ook. Een heel fruitige wijn uit een heel groot gebied ten zuiden van Ancona. Ja. En toch weer heel typisch Italiaans. Hè, ja, daar zitten toch de goede zuren in die Italiaanse rode wijnen vaker hebben. En als je naar de prijskategorie kijkt, een prijskategorie waar misschien ook wijnen uit Puglia heel populair zijn. Ja, dan is dit toch net even wat fruitiger, net wat frisser. Ja. En misschien net wat verteerbaarder in veel gevallen. Zonder restsuiker, maar gewoon frisheid en zuren en sap. Zonder en, restsuiker. wat sommige zuidelijke wijnen een beetje moeilijk maakt. Inderdaad. Ja, heerlijk.